Niet op reageren, Lena. Daar is de orgelman. Daar is de orgelman. Met zijn liefde pyramid. Daar is de orgelman. Del. Als zoon en klaarzoon van een orgeldraaier en als leider van het Nederlands Parelgenootschap het NPG kan ik vandaag melding maken van een heugelijke tijding. Dora is de 40 gepasseerd. Ja, het heeft wel even geduurd hoor. Ze kon de 40 maar steeds niet passeren. Maar jongslijden dinsdagavond vroeg ze heel beleefd 40. Mag ik even passeren, hè? Nou, en het mocht hoor, van de 40. Het zou me niks verbazen als er nou nog mensen binnen die uitroepen. Meen je dat, Willem? Is die Dora al 40? Want inderdaad, parelgenoten, ze ziet eruit. Ze ziet er niet uit. Ze ziet er zo jong uit voor de leeftijd met haar mooie natuurlijke appelwangetjes. En haar kleine glinsterende oogjes die altijd schijnen te zeggen. Wat jullie hebben weten we niet, maar wij hebben lol. De moeilijkheid met Dora de verjaardag is altijd weer dat die valt op de runste tijd van het jaar. 3 dagen na Sinterklaas. Met andere woorden, precies in de tijd dat we bij ons thuis zeggen, jongens, de tafel wiebelt weer. En dan zal u zeggen, hey Willem, waarom zeggen jullie thuis, de tafel wiebelt meer? Dat is een heel verhaal, maar ik zal het vertellen. Is er een jaren geleden, in het begin van ons trouwen, hebben Dora en ik een tweedehands tafel op de kop getikt voor een tientje op de veiling van de Lommerd. En de eerste, de beste dag, we hadden hem nog geen uur in huis. We zitten net aan de koffie met een stukje gemberkoek. Ik stoot met mijn knie tegen een van de poten. Ik kijk. Mijn hele koppie in 1 keer hartstikke leeg over het schone tafelkleed. Ik zeg, verrek. Die tafel die wiebelt. Nou vond ik het even zo goed zonde om dat ding weer terug te brengen. Want het was een pronkstuk parelgenoten. Door en door Arabische mahonie. Met van die mooie bruine krullen. En met een zwaar massief blad. Dat helemaal was krom getrokken. Zodat je goed kon zien hoe oud die wel was. De veilingmeester heeft zelf nog gezegd, orgelman, zei de veilingmeester, wijzend naar die oude tafel. Je komt net op het goede moment, want volgende week is die antiek. Ik zeg dus tegen Dora, Dora, zeg ik, die tafel die gaat hier de deur niet meer uit, maar ik leg er wat onder tegen het wiebelen. En wat doe ik? Wat doe ik? Vrienden van de Vara, ik ga lang uit op de grond leggen. Ik neem de kortste poot van de 4 en daar leg ik een kwartje onder. Toen sting hij nog te wiebelen. Maar ik had nog een dubbeltje. En voor 35 cent sting hij zo vast als een muur. Dat wil zeggen 3 weken lang. Toen was de poot weer gekrompen van de vocht. En daar ging weer een kwartje. En aan het eind van het jaar lag er een stapeltje onder van 6,25. Met 2 zilveren guldens en een gaspenning. En toen kwam de geschenkenweek voor Sinterklaas. Op 4 december komt Dora bij me en ze zegt, Willem, ik weet me geen raad meer. De centen binnen op. Ik zeg, je hebt toch alles gekocht, Dora? Ja, Willem, maar waar is het geld voor de huur?
onder de poot, Dora, zeg ik. En de volgende dag sting de tafel weer te wiebelen. Ditzelfde gewiebel herhaalt zich elk jaar weer in december. Maar elke keer heb ik Dora toch nog wat voor de verjaardag kunnen geven. En weet u wat ze deze woensdag van me gekregen heeft vanwege het passeren van de 40? Een hoedje. Een roze doppie. Met donkergroene spikkels. En een geweldige vogelafveer van zo'n ongelofelijke lengte. Dat ze bij het oversteken van de straat nog moet bukken. Wil ze geen kortsluiting maken met de bovenlading van de tram. Het voaletje zit er niet meer aan. Dit heeft ze er zelf afgerukt. Om te bewaren tot voor de zomer tegen de muggen. Dora was zo blij met het hoedje. Dezelfde avond heb ze dan iedereen laten zien. Want we hadden grote visite, paardelgenoten. Gazi Sahara. Joepie Wildvlees met zijn vrouw dubbele knoopie. Haapie Zeebeen. Jaapie Pappelwater met zijn echtgenoten. De bovenburen, want beneden komen we nooit. En dat was meteen water en vuur tussen Haapie Zeebeen en Jaapie Pappelwater. Want Jaapie is namelijk op Amerika en Haapie dweept met de Russen. Die dweept zo met de Russen dat hij zijn kat een lintje om zijn nek heeft gegeven. En nou denk je natuurlijk een rood lintje. Nee, een crème lintje. Enfin, het liep zo hoog, dat gesprek tussen Haapie Zeebeen en Jaapie Pappelwater, dat Haapie op een gegeven moment keihard met zijn vuist op de tafel sloeg, niet wetend dat ik met mijn voet onder de poot zat. Ten einde niemand te laten merken dat er geen cent meer in huis was. Ik zie Haapie zijn vuist omhoog gaan. Ik denk in paniek, Willem, wegwezen met je zere voet. Ik trek mijn been in. De ramp die hierop volgde, voltrok zich in de tijd van hooguit 2 seconden. Haapie zijn vuist komt neer op het blad. De tafel kiept. Hij maakt een slagzij van meer dan 45 graden. De koffie uit de koppen. Dora er even lila feestjapon is opeens een imprimeetje geworden. Met sukkelblommen van de chocolade-advocaat. Zo'n gat in het kleed van de sterke drank. En boven het gegil uit van de vrouwen klinkt de stem van Joepie Wildvlees. Jongens, nou komt er een lollige sfeer. Ja, we hebben nog wat afgelachen die avond. We hadden een stuk zeep tussen de marsepein gedaan. Dat kreeg de vrouw van Jaapie Pappelwater. En die kan helemaal geen zeep verdragen. Kan je nagaan wat we gelachen hebben, hè? Daarna hebben de mannen de hoedjes van de dames opgezet. Vervolgens hebben we de ene polka na de andere eruit gedanst. We hadden namelijk een pick-up van de melkboer geleend. En om 1:30 wordt er gebeld. En wie staat er onder aan de trap? Wit van woede. De buurman van Eenhoog. Die begint te brullen. Willem, kom naar beneden als je durft. Kom naar beneden, dan ben je nummer 2. Ik zeg nummer 2. Wie was er dan nog meer naar beneden gekomen? Mijn lamp, zegt de buurman. Oh, paardelgenoot, het was een oergezellige avond. Er zal nog heel lang over gepraat worden, maar niet door mij. Ik hou ermee op tot de volgende week, de laatste keer, wanneer Willem het uiteindelijk zal hebben over de SP van de O, oftewel de slotproblemen van de orgelbaan. Ik dank u.